Ja, vrienden, daar zitten we ineens zitten we te praten. Het is toch belachelijk wat er allemaal gebeurt. Zitten we te praten over het afscheid van Johan Derksen. Ja, of het nou gebeurt, dat zullen we meemaken. We kennen Johan. Die kan zomaar erop terugkomen. En hij kan ook van alles gebeuren. Maar goed, laten we er nou eens even vanuit gaan dat hij weggaat. Ja. Het is toch te gek voor woorden. Wat er ineens allemaal gebeurt. Omdat hij gewoon ranzige anekdoten vertelt. Ja, en dat is het dan. Ja, dat is het. Meer is het niet. Weet je, hij heeft nergens aangezeten. Heeft niemand verkracht. Heeft niks gedaan verder. Dat was het. Alleen kaars. Pop. En punt. Het zijn allemaal van die dingen waar ik toch licht onpasselijk van word. Bijvoorbeeld zo'n openbaar ministerie, daar word je te gek van. Die gaan er ineens omdat ze denken, ja, daar kunnen we mee scoren. Ja, dat is leuk, dat vinden de mensen in het land ook. En dat gaan we doen en dat ligt goed. Hey, gaan jullie nou eens even achter die kopschoppers aan? Ja, van Mallorca. Ga daar nou eens achteraan. Zorg nou eens dat je daar het bewijs van rondkrijgt voordat je begint aan een 50-jarige oude zaak. Ja. Nee, Openbaar Ministerie, dat is één. En dan heb je al die sponsors die ineens allemaal wegrennen. Oh ja, nee, we zijn allemaal zo politiek correct en... wat denk je van die Toto? Die Toto, hé, hey, die doen niks anders dan mensen verslaafd maken aan gokken. Ja, nee, dat is in orde. Nee, dat is allemaal volkomen goed. En dan gaan we ineens, nee, hier willen wij niks mee te maken hebben. Daar word je toch niet goed van? Net als met al die radiostations waar die Derksen bij staat. Oh, dat allemaal handjes af. Oh, we willen allemaal niks. Nee, we willen allemaal niks van weten. Nee, al die gasten, die hebben allemaal een sneeuwwit verleden natuurlijk. Ja, die hebben allemaal prevelend als een monnik. Zijn die door het leven gegaan, ja. En zelfs de monniken moeten af en toe nog naar een biechtstoel, dus kan je nagaan. En jongens, hou dat toch in godsnaam op met je kijk mij eens deugen en kijk mij eens in orde zijn. Hou daar toch eens mee op. Ik word daar heel, heel erg treurig van. Ja, en dan hebben we natuurlijk... Johan, die heeft dus nu dan gezegd... Oké, ik kap ermee, ik stop ermee. Ik heb hier geen zin in. En dat komt niet eens zozeer omdat hij overal een beetje wordt weggezet nu. He, weet je al, geen radio meer en hij mag niet meer met die muzikanten door het land. Daar zit het hem niet. Eigenlijk komt het allemaal door dat vervelende talpa. Er zitten twee kanten aan dit verhaal. Ja, aan de ene kant heb je dus die talpa's. Ja, die willen dus dat programma hebben. Die weten heel goed wat dat voor een programma is. De VI, dat is dus altijd een beetje tegen de grenzen aan of over de grenzen. Dat heb ik al verteld. Nou, ja, dat wil je. Zo'n programma wil je hebben. En dan doen die gasten dat. Zo'n Derksen. En dan kan je ook af en toe een rel verwachten. Ja, vind je het gek? Ja. En dan spelen ze in één keer van... Oh, maar dit gaat te ver. Dit gaat te ver. En dan, hup, handjes af. Hier willen we niks mee te maken hebben. Kijk, en daar kan die Derksen natuurlijk helemaal niet tegen. Nee, die had verwacht van jongens, kom op, ga nou eens voor me staan. En steun mij. En zeg gewoon van ja, dit was er even een kleine misser en we gaan weer verder. Nee. Talpa, weet je, en dat is nummer twee van het verhaal, dat is loyaliteit. Kijk, Johan die heeft er aan meegedaan, allerlei onzin met Talpa, ging in knikkerspelletjes staan, want hij was loyaal met het bedrijf dan. Ja, maar Talpa is natuurlijk nooit loyaal met jou, Johan, en dat had je moeten weten, natuurlijk. Die gasten die hebben de ruggengraat van een slangenmens. En daar heb je helemaal niks aan. En zij laten je nu keihard, zo keihard vallen gewoon. Ja, willen niks meer met jou te maken hebben. En die teleurstellingen, daarom denkt Johan bij zichzelf. Zoek het allemaal uit. Ik ga er vandoor. Kijk, en daar zitten dus dan een heleboel mensen. Die hier altijd met plezier naar gekeken hebben. Ja, precies. Ja, wat moet je nou? Wat moet je nou? Er is niks op tv, ja, die talpa's die maken alleen maar bagger. Ja, en de rest ook. Ik bedoel, ja, gooi je tv maar de deur uit, want het is klaar verder. Want er is niks meer om over te praten. Het is nooit meer de volgende dag dat je denkt van, oh, heb je het gezien?
Nooit meer. Never. Never again. Dus Johan, wat jij moet doen, zet een cameraatje neer daar, bij jou thuis. En je gaat gewoon elke dag bespreek jij gewoon het nieuws klaar. En dat noem je de groeten uit Grollo. En dan blijven we je toch zien. En ik wens jou verder heel veel plezier en heel veel sterkte. Dag!